vibration lezing voor de maand van september. This is the general energies. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. En de maand van september is de maand van de duivel. Nou, de energy van de duivel is een vuur energy. En met de vuur energy, daar is de supporting energy van de Earthent. En dat is organisatie, groep van mensen. Nou, this month is a month van de uitkomst van een geheim. Whatever that was onder de tapijt komt nou uit. Whatever geheim dat mensen houden onder de tapijt. Wat onverschil in organisatie komt nou uit. Oké? Want vanwege dat deze maand is een maand van cleansing. Deze maand is een maand van informatie wordt uitgekomen en mensen weten precies wat is gespeeld in een situatie. Communicatie is de naam van de game van deze maand. Intellect en onderzoek is as if the maand vanaf januari was een beetje in een maand van onderzoek, van informatie, onderzoek van situaties, onderzoek. En nou de waarheid komt uit. De onderzoek is over en nou het wordt gepubliceerd. Het wordt mensen komen achter bepaalde situatie dat is gespeeld in zijn leven. Oké? En dit is best wel in een positieve manier. De uitkomst voor de maand is de has, de ace van has. En dit is een zeer positieve energie, maar ook de energie van de sun. Dus met de intellect brengt je uit de waarheid uit of een situatie dat is gespeeld in een organisatie. Okay? Dus we gaan even bekijken de maand. De maand energy is de energie van de duivel. In deze maand heb je 4 weken. We hebben de energie van de duivel, dat is een vuur energie. Voor de ram mensen, het is een positive maand. En ook voor de leiders, weeskaal en de obsolete is een zeer, zeer positieve maand. De energie van de duivel zal jullie helpen om onderliggende informatie boven water te komen. Sommige van jullie hebben ook de energie van organisatie. Dit is een aarde element. Dus is vuur en aarde is de energy vibration van deze maand van september. Vuur en aarde. Oké, dus met de vuur energy is de passie en de aarde brengt balance. Balance in een situatie. De liggen en bedriegen in een organisatie zal best wel uitkomen. Okay? Dus deze maand bracht 2 soorten van energy vibration. En de 2 energy vibration dat deze maand heeft uitgebracht is de vuur, de duivel, de negatieve, de energie van negatieve mensen, de liggen, de bedriegen, de leugens. Dat is opgenomen. Is uitgekomen. Als we bekijken de eerste week, omdat we hebben 4 weken, de eerste weken is de energie van lucht energies. Dus voor de waterman, weeskaal en tweeling is een positive energy. Als je hebt een rechtszaak en dat soort van ding, het kan een win-win voor sommige mensen, maar je kan deze verloren voor sommige. Voor de weeskaal, de tweeling en dat soort van dingen en de waterman, ik kan een verlorende zaak. Oké? Als we bekijken de rest van de zodiac, is een win-win situatie in een legality situatie of iets dat was unjust. Tweede week, waterweek waar je gaat bedienen. Je gaat even de waarheid opzoeken. Je wil even de waarheid opzoeken. Je gaat even op zoek naar de waarheid van een situatie. Justice come in en dat is best wel positief en good. Van wekens dat justice comes in. En als justice comes up, wat dat betekent met de energie van voor jou is dat jij ziet de waarheid van een situatie, de liggen en bedriegen dat is plaats is genomen.
Dan hebben wij die energie van de nog waterenergie, de eind van dood. Het heeft niks mee te maken met iemand is dood of dat soort van ding. Nee, het heeft mee te maken dat de leugen en de leugens en de informatie dat was achtergehouden, gebleven, komt uit en je gaat de waarheid zien in een situatie. De waarheid komt wel boven water in een situatie. De laatste week hebben wij de energie van de aarde en dit is de energie van de maag. En dit is best wel goed, omdat wat gebeurt hier is dat balans komt in je leven. Sommige mensen die hebben situatie in een organisatie, daar komt nou een balans, daar komt nou een eind naar de leugens, de liegen en bedriegen, de energie van justice. Er komt een situatie waar je ziet dat de waarheid komt boven water, de regenboog komt om even balans om te brengen. Het is iets wat mee te maken met de regenboog in deze maand. Dus wat jullie moeten doen is gebruik de energie van de regenboog. Vraag de energie van de regenboog door jou om te laten flowen, glijden door jou. En dit krijg je echt wel een positieve uitkomst. Dus de maand, als je het ziet, is lucht, water, water en harde. Lucht, water, water en harde. Voor de vuurmensen, de ram, de lei en de boodschappenmensen, jullie zijn de mensen dat proberen alles boven water, alles dat was achtergelegen, even buiten te komen. Oké? Alles wat was achtergelegen, even buiten te komen. De maand is de energie van 999. Nou, wat gebeurt is dat 3 keer 9, wat dat zegt, is dat daar is een eind naar een cycle. Daar is een eind naar een cyclus. Daar is een eind naar een periode dat is over. Deze periode heeft mee te maken met mensen die werken on the lower energy vibration. En nou alles komt boven water. Voor de mensen dat hebben legalities of onttreksituatie in je leven en je begint nou de waarheid te zien en je bent beschermd. Je bent beschermd. De waarheid komt uit en je bent beschermd hiervan en over. Oké? Je bent echt beschermd van deze situatie. Whatever de situatie is en was, dat is getransformeerd in je leven. Je begint nou de waarheid hier te zien. Oké? Dan hebben wij de kruining van de maand is geld. Nou, met de energie van de kruining van de maand, de 9 van Pentacles, dat betekent dat geld komt naar jullie toe. Het is een maand waar daar is de energy vibration van de geld. Dus sommige mensen zal geld via rechtszaak, sommige mensen wil geld, onverwacht geld in je leven komen. Maar die energie heeft mee te maken met sommige van jullie gaat even goed ideeën krijgen hoe je kan geld weet je verdient, hoe je gaat geld even verdient. Whatever the injustice, whatever dat onterecht dat is gebeurd, en daar komt een positive outcomes omdat je hebt ook de 9 van Bochel. Dus de nummer 9 speelt een heel grote rol. Het is de einde. 3 keer 9 is altijd de eind van een cyclus of een period in jullie leven. Maar het komt uit in een zeer positieve manier. De energie van de eind van moeilijkheden en de eind van moeilijkheden komt uit, maar een positive energy van de 9 van de Bochel komt best wel uit en daar is balance. Dus whatever leugens dat is gebeurd in een organisatie, het gaat best wel uitkomen, daar komt een einde en je winst en je droom gaat best wel in vervulling komen en dat is best wel positief. Als ik bekijk, als ik ga even verder kijken,
De mensen die werken on a lower energy, die liggen en bedriegen, is zoiets als de rechter gaat insteppen. De rechter gaat insteppen en zie de waarheid van een situatie. De rechter gaat insteppen en zie de waarheid van een situatie. En voor de mensen dat het is gebeurd teken, ik kom goed uit voor de mensen die hebben het gedaan. Het is de omgekeerde world voor jullie. Jullie gaat het best wel voelen vanwege dat de rechter gaat echt keihard op je komen. Conflict, heel veel conflict in een organisatie. Ongelooflijk, heel veel conflict in een organisatie. Omdat mensen van bovenop gaat even zien dat dat was liegen en bedriegen. En zie dat mensen krijgen geld onderuit de tafel betaald om mensen achteruit te halen. En nou, dit komt tot een eind. Dus leugens en bedriegten komen echt tot een einde. Ik zie dat heel veel mensen krijgen geld van een organisatie. Vanwege dat je gaat even zien dat whatever de situatie dat is gespeeld, mensen gaat het terecht wel zeggen. Oké? Dus is zoiets als een geheim wordt open, blote uitgekomen over echt informatie dat was achtergehouden aan mensen die speel onder mensen teken. Met de waarheid en de intellect. Sommige van jullie gaat het boek even gaan publiceren. Dat gaat even de waarheid over bepaalde situaties vertellen. Ik kan boeken, ik kan bloggen. Dat mensen afgeschreven en te vertellen over hun situatie. En over onderliggende oneerlijkheid dat is gespeeld in organisatie gaat best wel uitkomen in deze maand. Door te communiceren en door te vertellen, jouw verhaal of de verhaal van iemand anders, je gaat echt een overwinning krijgen. De has van zware. Het is best wel een goede stad in communicatie, maar een nieuwe stad dat jullie gaan best wel krijgen. De centraal, nogmaals, is geld, de 9 van Pentacles. En dit is goed. Je hebt de 9 van staven, de 9 van Pentacles en de 9 van de buchel. Het is een zeer positieve maand waar informatie, waar dingen, dat was de liegen, de leugens en bedriegen, die komen best wel boven water. Oké? We gaan even verder om te kijken de spiegelliggende van deze maand. Nou, voor sommige mensen, voor sommige kinderen, whatever dat is ontrek bij jullie gespeeld, gaat nou in balans gekomen. Whatever ontrek dat is bij jullie gespeeld, gaat in balans gekomen. Voor sommige van jullie, dat was van je ouders weggenomen, van je moeder. Je gaat even een nieuwe relatie gaan even opbouwen met je ouders. Oké? Dus als dat was een situatie waar je was genomen van je moeder en dat soort van dingen, je komt wel terug met je moeder en een nieuwe stad gaat in gaan voor jou. Voor de dames, positive energy. Sommige van jullie krijgen verloven of geworden de aunt en gaan trouwen. En voor jullie kinderen, het is een zeer positieve tijd. Sommige van jullie dames gaat even te trouwen vanwege dat je bent zwanger. En sommige van jullie krijgen een nieuw contract aangeboden ook. Dus dat is best wel positief. Zeer positief. Als we bekijken de tweede rij, het heeft mee te maken met je huis. Oké, als jullie is op zoek naar een nieuwe huis, dat gaat je best wel krijgen. Als jullie wil, je gaat best wel verschillende opties krijgen met je huis. Als je bent op zoek naar je dromenhuis of je op zoek naar een nieuwe flat, een nieuw appartement, contract worden getekend. Je krijgt of je gaat je huis best wel
conflict en dit is best wel goed. Dit gaat echt wel in je voordelijke outcomes, oké? Wat this maand even zeggen voor heel veel van jullie is dat daar komt best wel geld in. Alle de conflict, whatever conflict that was, alle conflict komt nou tot een eind. Alle de conflict komt nou tot een eind, oké? Dus je emotie gaat in balance komen. Dus alle conflicten situaties dat jullie hebben meegemaakt, nou komt tot een eind en alle de conflict, je emotie wordt nou gebalanceerd. Je emotie wordt nou gebalanceerd, oké? Dus nogmaals voor de dames die proberen een nieuwe huis te vinden of een nieuwe flat te vinden. De situatie is best wel goed. Er komt een eind tot een conflict. Dus als je probeert een huis te verkopen of een nieuw huis of dat soort of ding, daar komt nou een conflict en naar een situatie. Een nieuwe start komt voor heel veel van jullie. Nieuwe start in de liefde, nieuwe start in werk, nieuwe start met een nieuwe huis komt. Nou komt positive energy uit. Daar komt nieuw contracts, maar nieuw relaties. Heel veel van jullie worden gevraagd aan in huwelijk en te vragen in de huwelijksboot te gaan stappen en er komt een balance met je emotie. Als ik heb gezegd, voor sommige mensen, je gaat even informatie uitlaten via een boek of via een blog. Je gaat best wel informatie uitlaten. Whatever that the conflict was in je leven of conflicting situatie, dit komt nou echt tot een eind. Daar komt nou emotional balance voor jullie. En dit is in een zeer, zeer positieve manier. Een zeer positieve manier. De laatste energy dat ik heb is de number 17 energy. This is a zeer, zeer positive energy. De number 17 energy is van de conscious, de bewustheid geesten. Je bewustheid geesten hebben deze informatie voor jou. En wat de bewustheid geesten wil zeggen is dat ik hou van mezelf en unconditionally. Onvoldoende and a nurture loving, liefbaar relatie. Je gaat even liefbaar relatie nurture geven naar liefbaar relatie. Dus ik moet zeggen tegen jullie dat het is een maand van heel veel verandering, heel veel situatie, heel veel dingen dat gaat even gebeuren. Maar maakt niet uit wat hier speelt. Je gaat even zien, zeer best wel positieve energies komen uit in deze maand. Dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne maand. Ga even luisteren naar je eigen zodiac energy vibration en de sun, moon en rising sign. En ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. En ik wens jullie een zeer, zeer fijne een zeer fijne maand te wensen. Like, share, thumbs up en ik spreek jullie volgende week.